Het fonds BEP bestaat sinds 1990 en het is een subsidiefonds voor journalisten. Dus we steunen eigenlijk journalisten zelf die projecten willen doen, die onderzoeken willen doen, die publicaties willen maken, artikelen, podcasts, documentaires, reportages, boeken. Het kan eigenlijk van alles zijn. En de tijd die zij daarvoor nodig hebben om onderzoek te doen of om langduriger ergens in te duiken, daar hebben wij subsidies voor. En we hebben ook subsidies voor talentontwikkeling. Dus eigenlijk beurzen waarmee mensen zichzelf professioneel kunnen ontwikkelen door cursussen te volgen, trainingen te volgen. Het is de eerste keer dat jullie nog een aandacht besteden aan de Caribisch gedeelte van het Koninkrijk. Ja, eigenlijk wel inderdaad. En dat is wel gek, want we bestaan al sinds 1990. Maar het fonds is ontzettend gegroeid de afgelopen paar jaar. Dus onze middelen zijn eigenlijk groter geworden. En we hebben ons ook gerealiseerd dat de manier waarop we nu de subsidies, de regelingen hebben ingericht, dat dat heel goed aansluit op wat er in Europees Nederland nodig is voor journalisten. Maar niet goed aansluit op de situatie op de eilanden qua journalistiek en media. Dus vandaar dat we nu voor het eerst eigenlijk op werkreis op de eilanden zijn om aan de ene kant te vertellen welke mogelijkheden we hebben aan subsidies en beurzen, maar ook vooral om zelf heel veel te leren en te zien hoe de situatie is, waar journalisten tegenaan lopen, wat hun successen zijn, wat hun uitdagingen zijn en ook op basis daarvan misschien te gaan kijken van hoe kunnen wij nog meer bijdragen of verder activiteiten ontwikkelen. We zijn tot nu toe op 3 eilanden geweest, Curaçao, Bonaire en nu op Aruba. We gaan ook nog naar Sint Maarten en naar Saba. Wat me tot nu toe opvalt is dat mensen met hele goede ideeën rondlopen. Dus overal, eigenlijk bij elk bezoek, hoor ik verhalen over onderwerpen of thema's die spelen waarvan ik echt meteen heel enthousiast word. Waarvan ik denk, ik hoop echt dat iemand daarmee aan de slag gaat. Hele belangrijke verhalen, grote verhalen soms ook. Of juist kleinere dingen die echt over de communities gaan. Of juist over toerisme, over wat er dan ook maar speelt. Dus ik hoor vooral als gemeenschappelijk ding dat er veel motivatie is, veel mooie verhalen zijn. En ook wel dat er mensen zich wel zorgen maken over bijvoorbeeld de samenstelling van de groep journalisten. Dus dat er wel behoefte is aan een jongere generatie van journalisten en makers die aan de slag gaat. Dus dat zijn 2 dingen die me zijn opgevallen. Bij deze meeting was veel belangstelling. Er waren veel mensen, daar zijn we heel blij mee. Dus we hebben eigenlijk verteld over de mogelijkheden die we nu hebben. We hebben een regeling geopend specifiek voor journalisten en mediamakers op de eilanden om subsidie aan te kunnen vragen. En aan de vragen die er hier vandaag waren heb ik wel de indruk dat er interesse in is. Maar we zijn heel benieuwd om te gaan zien wat voor plannen daaruit gaan komen. Hoeveel is de fonds die beschikbaar wordt voor elke project? Per project is er voor deze specifieke ronde een budget van €7.000 beschikbaar. Of het equivalent daarvan in dollars of florijn. En daarvoor hopen we dat mensen een wat langduriger project kunnen doen van 2 tot 6 maanden. Maar het is wel afhankelijk van of dat parttime of fulltime is, hoeveel tijd je daaraan kan besteden voor dat bedrag. Nog misschien in de toekomst evalueren of er nog meer rondes nodig zijn. Ja, zoals ik zei, we zijn echt bezig om meer te leren over de journalistiek hier. Dus het zou zomaar kunnen dat we na deze ronde zeggen, we moeten die ronde toch aanpassen. Of zelfs we moeten het helemaal anders aanpakken. Of misschien wel andere activiteiten organiseren. Dus we gaan het herhalen, maar we gaan het ook al lerende aanpassen.